zou ik bij de radio werken. Dan moet ik veel te lang wachten. Trappelen, hè, met de vingers boven water. Ja. Ja. Jullie kunnen beter doen. Hij gaat zitten. Hallo! Ik kan helemaal niet meer zwemmen! Ja, ik kom eraan. Help me! Ja, ik zie een hutsprong van de badjuffrouw, die gaat nou het water in om achter een soort drenkeling om te gaan. Het is een man die had kramp. Ze grijpt hem, ja, ze pakt hem bij de jermbeet nou. Wat gebeurt er nou? Ja, ze pakt hem vast. Ze zwemt er nou achter en die gaat ook zo naar de kant aan. Badjuffrouw Ingrid die hier dus, ja, ontzwemt is hier. Nou, Rustig maar. Ja, gaat goed? Ja, ik heb gelasseerd over rechts arm. Eduard, kun je me helpen, jongen? Ik had een microfoon in de hand. Dat je net wil